Wat heb jij beslist over je rondreis? Nog niks. Sinds dat ik die foto van die snijwondjes heb gezien van Jens, dacht gisteren gewoon even dat jij dat misschien ook gedaan had. Je doet weer alsof dat heel dat feest mijn schuld was. Mijn idee. En het was uw idee, hè? Of niet soms? Als uw moeder niet was gekomen, als er niets gebeurt, niets. Mijn pa zegt nog erger. Als hij weet dat je lief hebt bij mij. Dus je weet dat nog niet? Nee, maar ik ga het hem binnenkort vertellen. Oké. Ik ben dus in het kot. Ja, Louise zat hier daarnet. En ja, het deed mij eigenlijk realiseren dat het keilang geleden is dat de vrienden hier nog geweest zijn. Dus ik heb ze allemaal uitgenodigd. En Domi heeft mij daarnet ook nog een berichtje gestuurd. Die wil bij mij bellen. Dus ik wil ook wel eens weten wat de vrienden daar precies van denken. Ah, ik hoor iets. Wacht. Echte applaké. Hallo, hey. Wow, dus dit is hier het kot. Ja. Echte Max. Zeg, Loren en Robin komen spiet ook nog af. Ah, oké. Okay. Slang geleden, hè? Ja. Ja, Louise zat hier straks en dacht dat ze het kot ging inpalmen. Dus direct actie, hè, zeg. Tonen wie de baas is. Zeg, je voelt je ook thuis zeker? Ah, zeg. Sorry. Maar nee, zotteke. Ja. Zeg, ik heb gehoord dat je bij Jamil thuis bent geweest. Ja, ja, dat was echt tof. En hij heeft ook toffe ouders, hè? Ja, ik mag haar ouders niet ontmoeten. Maar zo heb ik dat niet gezegd. Dat is grappig. Zeg, je bent heel de retaal zo stil. Alles oké? Ja, ja. Gewoon een beetje moe van het wandelen. Dat is ook niks gewoon, hè? Ah, hey. Tof dat je er ook bent. Hey. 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 Ik ga zien. Zeg, ik heb eens een vraagje. Vraag maar. Ja, Domi heeft mij een berichtje gestuurd. Die gaat toch niet meer er beginnen, hè? Ik weet het niet. Ze heeft mij gevraagd of ik eens wou bellen, maar ik heb nog niet teruggestuurd, dus. Ik zou dat ook niet meer doen, eigenlijk. Nee. Dat hangt er vanaf, hè. Is dat wat je wilt? Nou, ik wil wel naar babbelen, want ik heb al veel vragen natuurlijk. Snap ik. Maar wat gewoon dat alles nog terug goed komt. Nee, dat nu echt niet. Daarvoor is er echt veel te veel gebeurd en ja, ik denk dat het ook gewoon niet gezond zou zijn om opnieuw een nieuwe relatie te beginnen. Ik zou het er ook niet vergeven. Ja, oké, maar. Nu zijn we geëindigd in ruzie, dat is het toch ook niet? Ik vind dat Emma een punt heeft. En wat denkt jij, Robin? Ik denk dat ik geen mening heb. Jij hebt het gewoon niet gehoord, jongen. Nou, dat is oké. Okay. Denk er wel nog eens over. Sorry, maar iemand zit op de pool? Ah ja, graag. Ja, gaat dat lukken? Tuurlijk. Dat is zeker, dat is oké. Sorry. Robin, zie je? Je pakt 45 graden van die hoek en je doet die daar. Gewoon rammen. Bam! Oh, ik kon me eigenlijk daar hebben, maar voor de rest. Ja, ja. Dat was hem niet, hè? Dat is een selfie trekken, hè? Ja. Top. Bam, bam. Ella. Hey. Is het leuk? Ja, het was echt plezant. En wacht, ik heb een super toffe selfie. Kijk, en dat is dus die Madelief, hè? Mm-hmm. Ook weer typisch als ik in het kot wil zitten, dat jij er ook weer met je vrienden moet zitten. Maar zeg, dat is er toch niet om gedaan? Maar inderdaad, toen ik u zag zitten, dacht ik er wel aan, want het is lang geleden dat ik met de vrienden heb afgesproken, ja?
Zie je wel. Typisch. Oh, zeg. Ik kan er niet op ingaan, Emma. Zeg, maar wij gaan binnenkort toch wel eens een keer een goed gesprek hebben, hè? Jij en ik. Waarom nu weer? Ja, sinds ik terug ben uit Amerika. En mij nog geen enkele keer een gewoon deftig gesprek kunnen houden. Dan niet uiteraard op een ruzie. Ah ja, dat is allemaal mijn schuld. Maar dat zeg ik toch helemaal niet, hè? Ja, het zal mijn schuld zijn, zeg. Jij begint altijd. Oh, meisje, alsjeblieft. Emma moet mij gewoon mijn rust laten. Ah ja, het is al goed. Weet je, je zult van mij geen last meer hebben. Waar is mama en Noortje? Die zijn een siesta aan het doen, hoor. Heb je daar nodig of zo? Ja, ik wou iets vragen. Vind jij het raar dat ik nog niet met Madelieve langs geweest? Niet speciaal raar of zo, waarom? Ik weet niet. Zij is toch ook al hier net geweest? Ja. Dat waren jij en je mama die zo van stapel liep, hè? Ja. Maar ze heeft ook nog niks over ons gedicht tegen haar ouders. Ja, Jamil. Het kan zijn dat het niet zo evident is voor haar, hè? Ja. Ja, haar ouders zijn ook wel gescheiden, al 3 jaar of zo. Wel, kijk, dat kan een goede reden zijn, hè? Zullen jullie niet wat helpen hier? Hai, kom. Beetje nuttig blijven. Ik zeg altijd nuttig. Foto van in het kot. En dat is van de lief. Ik weet toch hoe dat Madelief eruit ziet? Ik heb het toch al gezien? Weet ik. Oh wel. Hey. Ja? Je ging toch helpen? Sorry? Helpen. Sorry. Zat dat niet in, hè? Wat? Nee, sorry. Ga maar door. Ik ben echt nog super hard aan het twijfelen, eigenlijk. Ik heb het wel met Robin besproken. En? Hij zei dat hij het snapte. Ik vraag me af of dat daar veel van waar is. Hij zei wel dat als hij de kans zou krijgen, hij het wel zou doen. Wel, dat is toch goed nieuws? Ja, ik weet niet. Op momenten denk ik, ja, we gaan dat gewoon doen. Dat is keipezant. Dan heb ik zo'n moment dat ik denk van, ah ja, misschien maar beter niet. Misschien moet ik gewoon een beslissing nemen. Dan werkt het niet meer op mijn systeem. Ik voel me al bijna schuldig dat we je zoveel stress geven door die reisplan. Maar nee, het is helemaal niet nodig. Ik denk wel dat als ik niet samen zou zijn met Robin, dat ik wel al ja had gezegd. Zou hem zo hard missen dan? Ja. Maar Robin loopt niet weg, hè. En jullie zijn nog zo jong. Wat je daarmee zeggen? Ja, niks, hè. Maar ja, jullie zijn toch echt nog jong. Er kan nog zoveel gebeuren en veranderen. Zeg, mama. We gaan wel samen blijven, hè. Ja, dat is ook mooi, hoor. Maar... ja, ik zou het gewoon spijtig vinden dat jij, omwille van je prille liefde, jezelf de kans zou ontzeggen om een droom waar te maken. Eigenlijk. Ja, jullie droom. Een beetje mijn droom. Allee, ik zie ons daar wel zitten met z'n drietjes. Zitten? Het is wel geen alleen aan het zwembad, hè? En kan Robin niet gewoon mee? Nee, dat gaan we je niet doen. Ja, ik zag het echt wel als iets met ons drietjes. En zo lang de verantwoordelijkheid dragen over iemand anders zoon. Echt niet. Ik snap het. Ik kon het proberen. Took you like a shot. Thought that I could chase you with a cold evening. Let a couple years water down how I'm feeling about you. Every time we talk, every single word builds up to this moment. And I gotta convince myself hey, I don't want it. Zijn nog niet open, zeker? Nee, binnen 20 minuutjes pas. Maar je mag binnenkomen, hoor. Ja? Tuurlijk, maar dan moet je wel beloven dat je alles op de klaar zet, hè? Deal. Hier heb je een stapeltje kaartjes. En je mocht er op elke tafel een paar liggen. Okay. Ja. Sorry, hè, maar ik moest echt gewoon weg thuis. Al dat geruzie met Louise, het is echt niet te doen de laatste tijd. Oei. Zeg, maar dat is eigenlijk lang geleden dat ik je zus heb gezien, hè? Ik denk niet dat je ze nog zou herkennen. Allee, niet zo veranderd. Zeg, dat meisje, Domi,
Zijn jullie nu eigenlijk uit elkaar? Ja. Allee, als ik het mag vragen, hè. Als je liever hebt... Het is oké. Kijk, we zijn uit elkaar en ik heb ze ook al niet meer gezien sinds dat we hier geweest zijn, maar... Ik heb me nog gevraagd om te bellen. Ik weet niet. Misschien dat ik dat nog doe. Heb jij ze hier nog gezien? Nee. Ook niks meer van gehoord. Ja, kijk. Ik kan ondertussen wel al een mooi boek schrijven over heel mijn liefdesleven. Oei, nee. Ik sta daar ook in, zeker? Oh, klein hoofdstukje maar. Heb je die foto van Emma gezien? Ja, ja, ja. Ja, die stond niet meer tussen uw tijdlijn, dus. Ja, ik heb dat verwijderd. Want ja, mijn ma mocht dat niet zien. Oké. Okay. Maar ik ga snel over u vertellen. En over uw vrienden. Ze zijn echt keitof. Ja, ze zijn topvrienden. Ja, we doen echt alles voor elkaar. We gaan voor elkaar door het vuur en zo. Maar ik wil uw vrienden ook wel leren kennen, hè? Ja, maar buiten school heb ik niet zoveel vrienden, hoor. En ik ben ook super kieskeurig. Ik voel me vereerd. Ik heb een nieuwe opdracht voor school. Ik moet allemaal mensen fotograferen en ik dacht, misschien ziet jij dat wel zitten. Ja, wat schuift dat? Grapje. Nee, is oké, hoor. Maar dat wil ik wel mee kiezen, hè, want ik wil niet dat jij eventueel slechte foto's pakt. Dat snap ik. En ik wil dat mijn goede kant in beeld komt. Mijn goede kant is... Uw achterkant. Kijk, hè. Zit je mijn kakelen zo? Mai, mooi. Salukjes, hè. Nee. It feels like we've been friends forever. Yeah. And we always see eye to eye. Ik vind het echt wel goed dat je het met Domi gaat uitpraten. Als wij dat toen ook hadden gedaan, was het misschien minder lang awkward geweest tussen ons. Ja, dat is misschien wel waar. Ik heb er echt veel uit geleerd. Ik vind het echt nog altijd ongelooflijk dat jij veranderd bent. Bon, ik ga het café open doen. If I could go back just for a night, I would see the future and I make it alright. Oh darling, if life was a movie, I'd hit rewind. Yeah. Imagine if I knew. 6 maanden lang weg van elkaar. Dat kan niet goed zijn. Eén wijze raad, hè. Vergeet de Giriet gewoon. Ik snap het eigenlijk nog altijd niet waarom je dat gedaan hebt. Robin, dat is niet eerlijk, hè. Oh nee, ga je terug? Waarom? Maar doe het gewoon. Wat is er nu?